Het wordt weer gezellig in Vervet. Van 8 tot mei 14 december dan broers het dorp Tiesen Vervet bloeit. Een week vol leuke activiteiten, verrassende moedjes en echte meerskip. Van sport, smaak en alles wat ertussen zit. Hees het hier om te jaren wat er al je speelt. En te jaren met Klaas Scothaas, goeiemiddag. Goeiemiddag. Goeiemiddag, ja. Wat is nou Vervet bloeit precies, Klaas? Ik mij Klaas zitten? Ja, zeker. Ja, wees. Wat is Vervet bloeit precies? Nou, de hast door heel Friesland gaat eigenlijk al een skofke Friesland bloeit. En 2 jaar geleden schiet ik daar een keer bij een peteer van de organisatie daarvan. Dat is nog een uitvloeisel van het Arcadia, van culturele hoofdstad, zeg maar. En dat gaat over duurzaamheid en duurzame verbindingen tussen meerschappen, zeg maar. En dat was eigenlijk een evaluatie. En ik zei van, nou, het hier is wat mij betreft naar het om. Ik heb net in december nog een editie in Vervet gehad. Want we zouden ook graag in Vervet dan een Vervet bloeit organiseren willen. Nou, doen we even wennen voor de organisatie, want het weer meer een simmeractiviteit. Maar ze hier nooit bij stilstond dat het ik in de winter wil koeren. Dus zij is vliet hier eigenlijk Vervet bloeit in de winter ontstond. En door we dit hier weeg succes nog een keer. Ja, dus dit is eigenlijk de tweede keer dat het houden wordt. De eerste keer is het dus goed bevallen. Ja, zeker weten, ja. En nou ja, en wat voor rol speelt dan? We hadden ontmoeting en verbinding. En nou, wat voor rol speelt dan deze keer in Vervet bloeit? Nou, het leuke aan Vervet bloeit is dat eigenlijk meesken en clubs en organisaties die in het dorp actief binnen op oormomenten elkaar net echt makkelijk moertje. Want ze organiseren hun eigen dingen, zeg maar, voor hun eigen publiek, om het zo maar te zeggen. En het mooie van Vervet bloeit is dat al die clubs together komen en samen het programma van de hele weekend aanvullen. Dus in plaats van dat het dwarsbelang zeg maar, het organiseert, zoals het dwarsfeest bijvoorbeeld, of de sport, hun eigen sportevenement organiseert, doen we dat nou al je together en hebben we iedereen is welkom bij alle evenementen, zowel sport als eten, als neem het maar op. Wat is jouw rol dan? Ik zit zelf in het dwarsbelang. Dus ik ga van het dwarsbelang, ik zwaar dat mijn oren natuurlijk dat Vervet bloeit van de groenkwam is, zeg maar. En wij gaan zelf ook nog een accommodatie, zeg maar, in Vervet. Wij zijn van de Nijsmederij. En wij vinden het mooi om daar met onze plak, maar de smederij, ik mij te doen aan dit evenement. En daar toch heb ik eigenlijk een dubbele rol in het geheel. Oké, maar 4 tot en mei, nou maar geen 8 tot en mei 14 december. Ja. Elke dag eerder wat te beleven. Elke dag eerder wat te beleven. Hoe krijg je daarvoor aan kwanderen? Nou, dat is dus de kracht van al die organisaties die al in het dorp zitten. Om die te bundelen en te zeggen van, nou, we gaan deze hele week beschikbaar. Wat zouden je dwang kennen in deze weken met je eigen organisatie, maar waar ik eigenlijk iedereen uit het dorp, maar sommige dingen ben ik voor moeten het dorp zelfs te bezitten. Ja, hoe kunnen we daarin gewerken en hoe kunnen we dan een heel week van maas tot jongs uiteindelijk vol programmeren. Nou, en dan zie je dat er heel wat organisatiekracht is aan het dorp zit en heel veel leuke dingen. En leuke organisaties die together straks iets moois deel zitten kunnen. Ja, want ik ga daar geen emission natuurlijk. Er is heel wat te beleven. Ja. Maar is het nou alleen voor de bewoners verder van omkrieten of mij eigenlijk inkomen? Nou, sommige dingen ben wel wat meer voor de bewoners zelf. Daar lijkt het nadrukkelijk heel erg op het moeite met elkaar en de hechte meerskip van het dorp. Maar er ben ik een aantal activiteiten die ben voor boetenuut wel te bezieken. En om een voorbeeld te nemen, dan hebben we op Tonsje gaan wij een kriesmerken in het zwartcentrum van Vervet. En dat is een hele leuke gelegenheid om te zien van wat voor bedrijven er al hier in Vervet en omskreten is. Want die bieden daar hun product nog steeds maar. Maar het is ook heel gezellig om daar even rond te stappen met mij en met elkaar. Om kennis te maken met elkaar. Maar vooral een gezellige beetje. Van nou, voor jou roeren kun je daar terjochten tot jongs njochen. Dus, nou, en het is binnendoor natuurlijk. Het is binnendoor, ja. Het waking hier al spelen, dat scheelt wel. Maar ja. Nou kan ik kijk iets in. Je kent misschien wel een misschien Frieske brouwerij. Ja. Dat had niet interesse eigenlijk. Wat is dat precies, Klaas? Nou, we gaan eigenlijk twee brouwerijen. Eentje die gaat om echt om eten. En eentje gaat om, dat hebben we dan Friese brouwerij om. Dat we even aan het Friese taal brouwen kunnen. En dus dat is even een... het had niks met nu te staan. Nou ja, hier een activiteit wel, ja, maar de oren, want die Friese brouwerij... die net door mij uit niet, die vind ik wel leuk om even te laten. Want wij gaan in Vervet best wel wat mensen die
van boeten uit in Verwert kan wonen. En nou, sommigen ben hier al 20 jaar, sommigen ben er nog maar correct kwam, steeds maar. Maar de Friese proeverij is ervoor bedoeld om mensen die de Friese taal nog net helemaal machtig binnen, om dan toch even aan de Friese taal te proeven. Juist. En in de mini-cursus steeds maar. Ja. Dus er wordt toch een beetje weer opnam in de gemeenschap door de taal. Ja, dat is eigenlijk wel de verbinding die we zieken. En natuurlijk kan iedereen zich verstaan bij mij zien in Verwert. En iedereen kan wel een woordje Fries in ieder geval verstaan. En soms ik wil praten, maar we gaan ook een beetje schreeuwen met z'n op die jongen. En dat is ik wel leuk. Ik ben zelf wel in Friesland geboren, maar ik moet zeggen dat mijn Friese schreeuwen net helemaal optimaal is. Nee, is net de best. Nee, maar het zou maar weten wat je schreeuwen, dat scheelt eigenlijk al heel een. Zeker weten, ja. Maar dat is natuurlijk echt zo voor mensen. Dat is wel werkelijk echt voor mensen dus boeten Verwert. Nou, de Friese proeverij, daar willen we op inschroeven. Dus je kan je inschroeven, alleen vol is vol. Dat zet ik er even bij. Dus als je er betierd bij bent, dan kun je daarop inschroeven. Ik boet Verwert uit. Alleen de animo is wel groot. Dus ik geloof dat er nog 2 plakjes beschikbaar zijn. Dus dan mag je er wel snel bij zijn. Dan mag je heel hard, ja. Want stel voor dat ze meestal mij wel willen, waar moet ze dan heen, Klaas? Nou, wij gaan een website en dat is verwert.bloeit.frl. En daar staat het hele programma op. Van alle dagen, een soort blokkenschema nemen we dat. En dat is eigenlijk per dag kun je dus wat er te doen is. En daar zit ik een nieuwsitem op. En bij Verwert online, dat is dus eigen dwarswebsite steeds, maar daar kun je het programma zien. Dus je kunt 2 kanten op. En je kunt eigenlijk elke rijde plak. Je kan elke dag plak. Ja, zeker weten. De ene vindt dit mooi, de andere vindt dat mooi. Wolfs kan je niet ontdenken. Sport, eten, taal, neem maar op. Ja. Dus, zelfs op de Snijn. Dus de Snijn had ik een heel mooi programma nog. Dus, nou, één keer, de website werd meestal, alle informatie wij helemaal kennen. Dat is verwert.bloeit.frl. En daar staat al op, want ik ga me voor me en dan ga je zeggen, nieuws, blokkenschema. Daar staat op vrijwilligers, heb ik dan nodig? In principe hebben we genoeg, maar we gaan wel om ooractiviteiten niet waard, dus dat je je aanbieden wil als vrijwilliger. We zijn altijd wel op zoek naar nieuwe mensen, dus dat kan altijd. En ons voor hier, want ik denk dat er een vervolg komt. Ja, dat is wel de bedoeling, zeker weten. Klaas Calanus, 10 dank dat je hier in West bent in de studio en een prutte willen succes ik nog, want misschien moet er toch nog iets beetje tarret worden. En dan van 8 tot 14 december in Verwert. Verwert bloeit. Helemaal welkom.